Zeg Hans, wat is het verhaal van deze kast? Die kast, die is denk ik uit de jaren 60 en dat is de oude kast van mijn mam en pap Seliger. En die hadden maar op het slofzimmer gestaan. En ja, die kon ik net goed werpen en daar had ik nu al mijn carnavalskloemel erin. Wie toepasselijk voor dit programma? Ja, inderdaad. Dus doorzitten de juweeltjes van Hans Hierschen? Ja, ja, gedeelte. Nou, er komt ook echt een gouden gloed uit, hè? Ziek hoor. Ja. Nou, Ja, daar hangen er peks met jood. Die zijn met jood behangen natuurlijk hoor. tipje van de sluier. Pak er eens... Zou ik eens enge roes ja, pakken? geer. Ja, ik ga hij bijvoorbeeld enge. Voor je één keer per jaar met de schutsenverein op de mus, niet in je schrijvenverein. Ja, dan je van met een paar jongen gewoon je muutelijke roezer. En, maar dat heeft van nu ja, al een paar jaar niet meer. Wat ziet dat voor dat een stunt? Dus dat is een oud pekje van de schutserij van Calais. Ja, ik ga hij bijvoorbeeld het rokkostuum van een oude prins van Kerigro. Van de Jo Bischoff. Dat heeft hij echt aangehad? Dat had hij echt aangehad. En de Jo Bischoff, die had bij mij in de harmonie gezeten, of ik bij hem. En daar had hij al vroeger bij met in de bekkerij bij de Kupesje gewerkt. En ja, dat had ik geërfd. Want hij is niet meer onder ons. Nee, jammer genoeg. Had hij ons verlossen. Maar duist zich dat wel eens aan? Ja. Wenn ik dan maar schön in optochtje. Ik ben eens een keer als president gegaan. En nou, dat is je weer wel toch sterk. De zwarte kater hou je krijgen. En toen word ik ook naar optocht gegaan als president. Want toen was Obama van mij president. En toen ben ik als ietsje zwarte president gegaan. Ik ben er als chocoprins gegaan. Er ietsje zwarte prins van Kerigro, de chocoprins. En toen hou ik gekussen met een katstrop. En toen hou ik de tekst, na die dag had ik ook een kater. En toen had ik mij dat bekje aangedaan. Dat zou je nog niet meer kunnen, hè? Chocoprins. Ja, weet ik niet. Is wel nog wel lekker. Ja, kijk, en dan had ik bijvoorbeeld een Janse oude jas. Ik moet eerlijk zeggen, ik wist ja niet meer van wem ik hem had geërfd. Het bliedbouw van een lang stoel. En dan had ik mij aangedaan wie ik als wielknieper op de optocht ben gehangen. Met het Esther. En het Esther wordt toen door Nico Plum. En toen over oud Uriel. Ja, en dan voor dat, ja, best resultaat. Ik had dat de Janse optocht verkeerd gewoon je duidt en je sleeft en het Esther zo is maar erop. Maar waar was pas ja. Maar dan noemt ze mij ook even twee namen op, hè? Wielknieper en Nico, Nico Plum. Plum. Zien dat voorbeelden voor dich? Ja, met name de Nico Plum. De Nico Plum, dat was vroeger een kameraad van mijn pap. Die zo is bij de pap in de dialectverein. En de Nico, die kwam wekelijks bij ons over de vloer. Gaat zo weer Frans Hasselier. En ik als kleine jong hoort mich natuurlijk allemaal de stomme kalverden aan. En ja, ik denk dat het door begonnen is. Is het toch eigenlijk Ik denk definitief dat het misgegaan bij Daar dich? is het verkeerdje gegaan. Maar dat was wel een schön ziet, zal ik maar zeggen. Mijn hemel, wie oud was ik toen ongeveer? Ja, dat wist ik ook nog wel goed. Toen was ik een jaar of 6. En toen ben ik eindelijk in de harmonie gegaan, in de oude harmonie. Dat was toen nog ziet de Prinsenkapel van Kerigro. En ja, daarna had ik dat jaren gedaan. Toen ben ik naar Deenzee gegaan in 88. Toen had ik nog een paar jaar in Delft gewoond. En toen hou ik alleen in een vastelovensverein van Kerigro, een club. Een jongen met van die schunpeks hier. Maar dat was het niet zo voor mij. En toen was ik een jaar of
25, 24 en toen ben ik begonnen als Einzelgänger. En met name, hebben ze allemaal alle Einzelgänger-optochten sowieso mee gemaakt? Die Einzelgänger-optochten die op L1 zijn, die had ik allemaal metgedaan. En ook al 2 keer in de prijs gevallen. Met de kinderlokker, met het klinkt. In Mechelen. En afgelopen jaar in Zarenseffe, komend jaar is in Wieleren. En toen wordt het in Klimmen. Toen ben ik met de surfer op de surfplank. We hadden op de niekste golf. Dat was een beetje naar de corona, naar die ellende die we handje had. En dan hadden we een derde prijsje met Johan. Dus alleen de eerste prijs ontbreekt nog? Ja, ik vind eigenlijk dat ik daar mijn geisterhuis moeten krijgen, maar... Nou, in Geisteren hebben ze echt een onuitwisbare indruk achtergelaten, hè? Ja, maar dit is nu Wietvoet. Ik ben laatst nog door geweest. Ze zijn bouw niet met z'n ziedenstrepen. Ja, want ik heb toch strepen getrokken toen? Ja. Wat was de achterliggende gedachte? Nou, ik hoor aan het lijnen. Ik hoorde ik hou me zo dik mandje in je maat. En volgens mij ga ik de thuis leggen. Ja, ik ga ze nog. Die hou ik toen bij me. De obesitas. En toen word ik dus zo dik. En dan hou ik dat volje daar met allerlei kui. En dan Italiaanse opzog ga ik maar je kuit. En je kuit, dan word ik daarna slecht van het kuien en niet van het drinken. Maar het was wel leuk. Maar en dan hou ik dus van die, omdat ik aan het lijnen word, maar ik word niet echt aan lijnen, hou ik wel lijnen getrokken. Met zo'n keersje van het voetbalveld. Met kalk erin? Met kalk erin. Alleen, jong, dat toy je het moeilijker af, die hou je leuk graad neus, denk. Toen niet meer? Daarna, nee, oké. Daarna niet meer, nee. Ja, maar er is geen politie bijgekomen? Nee. Over politie, ik had hier nog een schön pikje. Maar dat wist ik nog allemaal, is van de Duitse politie, hoor. Oh, Daar had je nog een kap bij. En ja, kijk, zo je jelly mich dan, of krinnigavond zo. En ja, dan moet ik nog eens een keer hier met toe. Ah, dat is dus nog niet geweest? Nee, dat is nog niet geweest. Zo had ik er nog een paar, maar dan kan ik natuurlijk niet alles lossen zien. Nee. Ik ga nog, nog jet, dat zijn ook leuke dingen. Het ziet uit wie een kassuifel van de pastoor, daar is het nog van, maar ja, daar had ik wel nog een leuk idee mee. Oké. Laten we zo zeggen, de kind niet met alles uit de kast komen vandaag. Nee, niet met alles, er hangt zoveel. Ja, ik ben nog eens een keer als hij op West als Chinees gegaan. En dan hou ik de tekst, wil je me nu? Ja, dat wordt ook wel leuk. Als ik even naar links kijk, van mij goed, voor die naar rechts. Ja. Ja, doe is verteld dat ze op een gegeven moment bij de harmonie ging. Ja, de oude harmonie. Ja, Dieke Trom. Ja, dat is van de spatseerband Prietelevool. Dat is de begeleidingsband van de KKS 1836 Oesterkoop. Van de Kleinkerkhoutser Stadsjarde. Ja. Van de Marc Charlier en de Jean Paven. En dan heeft ze ook direct alle leden opgenoemd. Ja. En ik ben dan van het huisorkest met Engeman. En voor de mensen die dat niet weten, Prietelevool wil zoveel zeggen als? Ja, Jans een stuk in de voet. Om het dan maar netjes te zeggen. Te veel op de lamp geschud. Te veel op de lamp geschud. Wat is voor dich, dich bent onlosmakelijk verbonden met de vastelovend in Kiergro. Wat is voor dich nou het allerleukste aan Einzelgänger zien? Wat leuk is die voorbereidingen. Ik ga dus in het naadskast, je gaat niet helemaal in een schriftblok leggen. En ik ben wel in een naadsbreggeler, ik gun eindelijk helemaal veel te spelen op bed. Dat is 1 of 2 uur duks. En dan ben ik nog aan het denken. En wenn mich dat het evelt, dan schrijf ik mich dat op. En dan, ja, het uitwerken daarvan, dat is allemaal, ja, daar heb ik de meeste spaß aan, het bastelen. Maar duks, dan ben ik echt op de laatste minuut, ben ik nog, of ik ga het thema. En dan gebeurt het in de weg voor de vastelovend.
En dan denk ik, ja, maar ik moet nu dat thema pakken. Dus dan moet ik alles eindelijk aan zee leggen, voetwerpen, bewaren. En dan schoep de Tamara weer, maar we moeten dat krom opruimen. Tamara is die vrouw? Ja, ja. Ja. En dan pak ik dan toch een actueler thema. Zou ze ons nog een groot plezier willen doen en als een van die creaties voor dit programma nog eens uit de kast willen komen? Oestekas. Ja, dat roze Barbapapa kostuum, dat had ik niet meer. Dan moet ik eens even kijken. Ja. Hans, dit duurt wel heel erg lang, hè? Mogen we het dan nou zien? We hadden toch afgesproken dat ze een peksgaanzus doen? Ja, dat had ik toch. Nee, daar is alleen een broek opgezet. Ja, dat is de pruik. Dat is de pruik van mijn pap, zie je. Ik had een jong deel met op de optocht. Ja, is toch chic? Of niet? Maar wat moest ik dan nou voorstellen? Ja, de Harry. En wat is Harry voor een figuur? En je dubde. Die spoort niet. Ja, een king in de kabel. Dat kent ze niet normaal met moeilijk. Maar wat is het verschil met Hans dan? Ja, vrij weinig. Zo Zara. Hallo. Adio, hè? Bedankt hoor.